So you need to just chill the fuck out and prepare to get blazed, because in the next couple of hours I expect both of us to be blitzed out of our skull. Got it. Welkom in de freakshow met weirdo's en pipo's, satanische melodieën gespeeld in een muziekdoos. Labos met micro, bezond hoofd in diersoorten. Neem de controle over je zet in mijn hypnose. Opbouw en bokaan, supersonische signaal. Kidnap je like aliens, kom je s'nachts en je slaapt op aan. Niet schedel open, nou je het open, Dr. Frankenstein op de rapmachine. Kan nog een keer zetter draaien. Maar van je beste vrienden, human centipede. Injecteer een hef, nee je bloeit totdat je van de wereld zit. Middeleeuwse ritueel, midden in de heksenkring. Hannibal de cannibal, je nerten had het lekkerste. Oversprong, rat de kop, noemen de zot een alchemist. Steurer dan mijn lievelingshuisdieren, zwarte katten is. Children of the Corns in een scarecrow in een maïsveld. Zijn er nog laatste woorden en toen mag de boel in branden zijn. Je nerfste nachtmerrie, je laat het van slapen. Geen knoflook of weewater, stop dus van slaan. Een Aziatische voodoo, bloed op katana's, het is Samoe en Tovi, Abracadabra. Je nerfste nachtmerrie, je laat het van slapen. Geen knoflook of weewater, stop dus van slaan. Een Aziatische voodoo, bloed op katana's, het is Samoe en Tovi, Abracadabra. For some time now, every scientific variable has been computed and taken into account. We still don't know the extent of the psychological effects this operation will have on a human being, assuming the patient even survives. The MCs are already in the operating room along with the microcircuitry and the other hardware. The birth of the world's first bionic. Ja, ik zit vervoerd er binnen met type prototype. Zo gezien mijn stemband, zie van adamantium like Wolverine. Zet de lyrical hormoon in mijn endocrine klier. Mijn mitochondria bestaan uit afgeleefd papier. Ken elektronenmicroscopen zijn in mijn ogen. Er zijn XLR-kabels in de geel mijn lichaam lopen. Ken de visie en bereik, atypisch maar verfijnd. Dank de werken domineren, like Pinky and the Brain. Krijzen er meerdere dimensies, like Rick en Morty's in het soort. Veel kanellen die elixirs bij elkaar geeft mijn studio. En ze metsel uit de steen, er is een dings. Vullen aan een slappen, niet mokken, collie en een schrim. Dat is kletselen met term. Mijn punchlines worden uitgemeten in een ondergrondse tunnel van het CERN. Noem me Pennywise omdat mijn clown in de beat brengt. Helico dat je draait, je moet weten dat we freaks zijn. Je nerfste nachtmerrie, je laat het van slapen. Geen knoflook of weewater, stop dus van slaan. Een Aziatische voodoo, bloed op katana's, het is Samoe en Tovi, Abracadabra. Je nerfste nachtmerrie, je laat het van slapen. Geen knoflook of weewater, stop dus van slaan. Een Aziatische voodoo, bloed op katana's, het is Samoe en Tovi, Abracadabra. You stepped out of that centrifuge while it was still spinning. Nobody's ever done that before. No, what? Amateurs are supposed to be helping me. Look at you. You're kids. You're not ready to roll with this.